Die stuk sny kan jy nou vat vir my, hoor. OK, gaan ons. Anna, dis nou jou weer. Ek is styl. Dit is waar so lank wat ek Mama, je boyfriend in die motors. Twee mensen in de arm. Kijk eens een klein beetje. Ja, ik zal. Knipper is het. Zo. Achterkant. Oké. Ja, ze niet hebben. En aan de andere kant met dan het gezien je zo haircut bij die haarkapper. Wat betaal je dan? Ze kan houden. Ach, ik denk dat voor de omstap van ons krijgen. Dat bij de huis komt te vangen op een knipper. Nummer 3. Hoe is dat? Wat is je horen? Axel, dat vat. Dank je. Wat wil je met de haren?